Een groerde op zijn rechterwang. De trieste gevolgen van Jan Holver uit Dokkum doet hij vretemoorn betiert, nog voor zijn werk, zijn hoensje uitlitten woer in het wiekparkje achter de Hommierstritten. Een groepje jongeren kwamen tumeten. Ik zei van goedemorgen heren. En ik zit nog even achterom waar het hoentje is. En ik draai me weer om en zo hak ik in te pakken en de lijst plat. Je bent ook griezelig schrokken vanzelf. Ja, dat zal ik je vertellen. Ja, vooral toen ik dacht eerst dat het mijn broer nog was weer, maar toen ik dat zei. Ja, en dan is men aan onder de bank om het stutsen. Het voorval zit net op hemzelf. Zij waar Thomas de Joen Ekkelemon mishandelen, die zijn hoen bij de Van Kleffenstritten uitliet. Een dikke week eerder werd dat in het Tolhuispark in dezelfde stad. Daar roen een 24-jarige man, moa's betiert met zijn hoen terug het park, doet hij oervallen waar en klappen kregen. De politie ziet het een groep jonge dierders. We praten over jonge jongens, van mogelijk een Fries accent, blanke jongens, die een petje op hebben, een wit petje, een grijs petje, een grijze jas aan hebben. Maar er wie ik een jongen bij me, een opvallende witte broek, die de broek eigenlijk krijgt boven de ankels hier. Dus dat is wel opvallend. Dus daar praten we over dat soort elementen op dit moment. Met de inzet van wiekagenten zal de politie nou op intensieve surveillance terug de parkjes bij de Wenwieken. Bij de Dokkummers zit de schrik er goed in. Nou, je bent wel wat voorzichtig dan, ja. Je voelt je net met zo veilig, vanzelf. Maar ja, ik vind wel, ja, de politie maakt je meer onder de waan. Wij laten ons hier net wijjaaien. Dit is het park voor iedereen. Ook de jeugd met je zitten kennen, met ze natuurlijk netjes houden. Maar wij laten ons net voortjaaien, absoluut net. Ben je dan ook leuk op die jongens? Nou, als ze voorbij komen, ik weet net wat ik doe. Maar ja, dat zou mij misschien net altijd, maar Maar Johan mooi die groer op de wang. ik ben mijn leven lang tekenen. En dat weet ik wel.